zei het, willen jullie boven kijken? Zei ze toen nee. Hè? Goedemorgen. Geef een eigen draai aan de molen. Word molenaar of molengids. Nou. Maar jongens. Al door niet. Een bijzonder goede ochtend. Goedeochtend, Bas. Ja. Tom? Ziet je de Mulder? Nee, Nee? Wat ziet je dan? ik ben molengids. Een molengids? Ja. Oh, maar dat is ook belangrijk werk. in de kerk. Goeiedag. Oh, kijk door. De man Dit is- heeft zelfs de bijbehorende paardje op. Dit is de molenaar. Ja, gelijk. Goeiedag. Lei en Tom. Wij en Tom. Ja. En Peter, Peter is op het ogenblik wel We op halen die bij eigen risico, hè? Nou, maar een klap van de molen hebben we toch al gehad. Dus dat kan wij niet verkeerd gaan. Ja, de klap van de molen, anders was er geen molen daar. Hè? Zo is dat. Zo is dat. Hey, wat een bedrijvigheid bij de meulen. Ja, we zijn op het ogenblik aan het malen, want we hebben geen vuil meer voor de bakker. Dus er wordt ook met het meel dat hier gemalen wordt ook brood gebakken. Ja. Kijk. Wat daarop staat, het Leonardusbrood. En dit is de Leonardusmolen, denk ik. Ja. Vroeger had er geen naam, maar de laatste beroepsmolenaar, die heette Leo. Leeuwenaar. Leo. Lei. Nee. Oh, dus, dat is toeval. Dat is toeval. Oké. Kijk wat leuk. En een echte dat is een echte mulder, hè? Ja. Kijk, daar moesten het meel gewoon van de jas af. Kijk, en een echte mul had hij altijd een witte snor. Ja. En dan zou je mensen kunnen denken van de man heeft een bepaalde verslaving. Nee, dat is gewoon meel. Muggen we... Mooi Ja, kijken, ja. Je kan er ook eens kies kijken. mij Tom. Ja, ja. Ja? Kunt je elkaar nog een beetje aanvullen? Ja, gaat u voor? We willen overal kijken. Ja, niet te ver naar boven, had Frank gezegd. Want Frank is al een beetje een oude man, dus niet te veel trappen, had hij gezegd. Wie oud is er dan? Ja, dat moest ze zelf maar zeggen. 63. 63. Oh. Het scheelt bijna 22 jaar. Ja, maar het is een beetje koud weer en dan hitten het al gauw in de kneuk en zo. En, ja. Dan is het goed, dan komen ze naar Dan klas. klaag gewoon weer, hè, jong. Ja, zeker. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Oh, je hebt het goed voor elkaar, hé. Is dat een ontvangstruimte? Ja, dat is onze ontvangstruimte. En onze bakoven, die we ook gebouwd hebben. En een waterput. En de waterput. Maar dat is geen echte, hè? Oh, Want dan moet er veel te diep in. oké. Waar is die dan voor? Voor Ja, de show? Voor de show, ja. Hey, maar zo'n bakje, wat dus gebakt hier ook... We kunnen bakken. We kennen bakken, ja. Op het takkenoven. Op Bestandshaven. Dat is leuk. Ja. En weer duidt aan het bakken? Heb je door waar andere luiveur? Ja, Ja, waarom wil je in wel, ja. principe wel, ja. Maar de bakker heeft die ook al zelf gebakken. Leuk. Ja. Leuk. En wat, brood, pizza's, Brood en vlaaien. vlaaien? Vlaaien. Pizza kan ook wel. Ook alles gedaan. Ja. Nou, nee, ik hou niet zo van pizza. Wat is ook lievelingsvlaai? Uit eigen oven? Op de eigen oven is een bakken appelvlaai. Oké. Want we hebben we net een keer gebakken, maar ja, die is zo op, hè. Maar er wordt nou gemalen, maar er wordt niet gebakken vandaag. Nee. Dat gaat maar wel weg, daar. Ik denk dat je er 2 uitzendingen van moet maken. Ja, ment je dat? Ja, eerder alles gezien heb je. Oké. Nou, we gaan het beleven. Kijk, als ik gewoon geïnteresseerd heb, ben ik zo ongehouden voor kwijt. Echt waar. Ja, een draaien, we zien al bij veel meulens geweest met dit programma. Maar een draaiende meulen is altijd iets heel bijzonders. Hè? Ja, het is nog toevallig, hè. Want we hebben vandaag wind en zo wordt gemalen. Ja, we hadden net hier in de dorp een tas koffie gedronken. En we gaan rijden. En we rijden 3 bochten of zo. En we komen bij de draaiende meulen uit. Dus... Koffie gedronken bij je nuuk zeker? Aan de markt? Nee. Ik zeg het niet, want dan zou ik reclame moeten maken. En dat mogen we niet. Kijk, dit is hier het eerste bestuur op, die wat de stichting opgericht hebben. De familie heeft de meulen verkocht aan de stichting Verenigd Gulje. Symbolisch. Maar hij
helaas nemen ze meer van hun leven. Ja, ik neem het van. Iedereen is dan door wat opzet. Maar goed, voor altijd zijn ze Ja. vereeuwigd hier in de meulen. En zelfs achter die plaketten ligt een lode buis. Met de dingen in van de oprichters en de regels. Wat gaaf. Ja. Dit is trouwens de invaart, daar werd het genoemd. Ja, vroeger kwamen de boeren hier het meel brengen. De paardenwagen die alles brengen. Ja. Die stuit de geschiedenis eigenlijk van de molen. Vroeger zingen ook geen hoezer om de meulen heen, alleen dat van de molenaar. En zo is ook de... Ik denk wel leuk aan de dood te vertellen, want vroeger had ik eigenlijk gezegd, vroeger stond in de mullen. Ja, maar boet het dorp. Ja. Nu staat we midden in het dorp. Dan vroeg ik me, wie hebben ze de mullen verplaatst? Dat had echt immers gevraagd. Ja. Leuk. En de dekkervrouw komt zeggen, als er te weinig wind is, Ja. die wieken werd toch elektrisch aangedreven. Ja, door die zonnepanelen die er allemaal op liggen. Maar die vrouw kregen we wel eens. Waar zit je motor? Ja. Ja. Maar er zien meulens die weer wel aangedreven, Ja, ja. hè? Kunstmatig. Maar deze dus niet. Maar de meulen heeft ook mindere tijden gekend, zie ik. Ja, dat is in 1947, wat er beschreven staat, worden druge zomer. En dan zijn de spieren, waar de wieken met in dat rood kruis met vastzitten, uitgedrukt. En het roetgevallen en onder het balen is de wiek op een belt gekomen. En dan wordt die zwarte as, die was gebroken. En er was niet genoeg geld voor te repareren. En dan zijn ze hier jongeren in de meulen met een elektrische hamer meulen weer gegaan. Maar wat denk je, in 1947, een nieuw bovenas, die kostte toen 5000 gulden. Hoeveel? 5000 gulden. 5000 gulden. In 47. Ja. Reken wat die jaren komen zo zijn. Ja. Nee, maar dat was in die tijd was dat toch een enorme smak geld. Dat was een enorme smak geld, ja. Het is zelfs zo, als ze nu zo'n as moeten vervangen, dan kost het enkele tonnen. Lei, heb ik dat nou goed gezien dat voor op het hek een bord stiert met gezocht molenaars en ook molengidsen. Ja. Altijd, altijd. Maar wie kent dat nou? Je ziet allebei nog jong en fris en fruitig en... Ja, Tom is pas een paar jaar met zijn AHW en ik heb al bijna 24 jaar op zitten. Met pensioen. En waarom ziet geen mulder geworden? Dus gewoon de boetepensioen heb ik het boete de deur te hebben. Dat de vrouw niet de hele dag voor de deur loopt. Kijk, ja. En wat had die voor een hobby? En die had toen verruggen, nu kan ze niet zich om, maar vroeger had een tuin en braaf. Ja, een redelijke half. Hoeveel dus ik ook nee mulders opleiden? Ja. Is er animo voor? Samen met schrijven, we doen de tweede mulder. Ah, kijk. Goeiedag. Dat was volgens echt leuk in levende leven te zijn. Is het schraar of is het schraar? Nou, schaar zeggen ze in Venlo, hè? Ja. Dus nou, hier is het schaar. Schraar. Ja. Oké. Dus waarom is er een tweede mulder en een eerste mulder? Nou, ik Ja, ben later ja. bijgekomen. Die, dienstjaren. naast de rust. Ja, inderdaad. Ik ben Ook de een jongste. pasteer je rondje. Dus ze leiden al jaar 24 dit jaar. Dit jaar, Ja. eind van dit jaar 25 jaar hier. En Lei is mulder geworden omdat de vrouw niet voor de voet hoe je lopen. En waarom is ik mulder geworden? We zijn aan het malen, de zak is bijna vol. Hè. Zullen we even gaan kijken? Frank! Ja, maar Frank, de zak is bijna vol. We kennen niet een trap op, maar Ja, gewoon. Kun je dat misschien al in beeld zetten als meulen van de gemeente Maasgouw? Die 3. Dat is die van Stevensweert, Ooi en Laak, die rechtse. En die buivels is van Bergje. We gaan niet zeggen welke de moeiste is, dat moeten de mensen maar zelf beslissen. Je Maar moet er zelf maar komen kijken. het zien juweeltjes. Ja, dan de dat zijn 3 verschillende mulden. Het is de appel en een peren vergelijking, gaat ook niet. Zo is dat. Iedere molenaar vindt zijn eigen molen het schoonste. Ja. Dat is... En voor de bezoekers hebben we daar die tekening hangen. Dat kunnen ze zo zeggen van
Waar zit ze? Dat is de doorsnee van de meulen. Vers alders. Hij is niet zo hoog, boven dezelfde 12 meter. Oh. En hoeveel ladders moeten we op? Ik vraag dit voor een vriend. We kunnen een boete om. We kunnen een boete om met 3 Frank, we kunnen boeten hem! Kunnen boete om. Ja, oké. Wat zullen we allemaal achter je aan? Ja. Ja? Kom maar. Oké. Beetje sneller, die 11 minuten zijn zo om. Ja, maar het kan zo maar zien, want Tom zei het net al. Hij heeft je 2 afleveringen vernodigd. Klopt, ja, helemaal. Boete is verboden terrein, maar dat zit je bij de wikken.